Groep 6C wil nog graag in dit vak hebben. 3-4 op deze lijn. Oké, dames en heren, let op. Per tweetal pak je 1 kaatsbal. Ik en Timo doen het even voor. Timo die loopt zo meteen voorop. En ik loop er achteraan. En ik ga achter Timo aan en ik probeer het balletje hoog te houden. Nou, we zijn hier een kaaskliniek aan het geven. Omdat wij voor school zit op het SIOS. En daarvoor moeten wij een onderzoek doen ergens naartoe. Nou, ons onderzoek leek, omdat ik zelf ook op het kaasje zit, wat nou precies de corona nu met de kaaspot doet. We gingen verschillende interviews houden met verschillende verenigingen. En daar kwam uit dat het verenigingsniveau een beetje naar beneden ging. Nou, we dachten dat moet omhoog. Dus daarom doen we dit nu. Dan vind je de muziek zeker wel heel leuk. Ja. Maar en keert ze dan? Leuk. Ja? Maar de muziek vind je leuker? Ja. Nee. Oh. Kaatsen. Hoe gaat het? Goed. Ja, vind je het leuk? Ja. Hast je wat met keertsen? Ik heb op competitiekeertjes zitten. Dus ja, ik vond het altijd wel leuk. En... Er is de shorttrack achter op die shirt staan. Dat Ja. was dat ik. Ja. Is het al lang op shorttrack? Volgens mij een half jaar hier. Oh. En wist je naar je shinky? Ja, dat was de bedoeling. Hij nog wat leert? Nee, we doen dit alweer al. wisten we eigenlijk al. Ja. Maar het is wel even leuk. Ja. Het is beter als in de klasse. Ja. Ja? Ik zat erop, alleen nu ben ik eraf gegaan omdat ik op zwemmen ging. Nee, voetballen. Oh, voetbal? Ja. Is dat leuker? Even leuk. Oké. Voetballen vind ik iets leuker. Ja? Ja. Waarom? Schoppen vind ik leuk. Schoppen, hè? Ja. De bal, toch? Ja, oké. En ga rustig het balletje hoog houden. Hou hem hoog, hou hem hoog. Wat helemaal mijn kist. Ik ben altijd fanatiek op een merkenpartij. Oké. Ja. Ja. Maar voor de rest, ja, blauwe man, die heb ik wel keert. Maar ja, nee, merkenpartijen zoals ik zei, dat is, daar heb ik op mijn best ook. Ja. En Dodo dan? Ja, niks eigenlijk. Het zit in de familie, maar daar blijft het ook bij. Papa was natuurlijk vroeger altijd actief kaas. Hij heeft eigenlijk alles al gewonnen wat te winnen viel. Simon Minnesma. Die slacht hem mooi. Ja, en daar is er. Heel verrassend toch nog. Simon Minnesma slacht hem dan binnen. En Simon Minnesma 8 punten. Is nou die 3MX PC-kening, is dat Nou, dat is, ultieme eigenlijk, doel? de droom was natuurlijk eerst de Freule te winnen. Nou, wel vorig jaar erop gestaan, maar helaas niet gewonnen. We waren wel groot favoriet. Maar helaas is het niet waargemaakt. Komt daar achterin Willem Geen en daar is wel de overwinning. Vaartron Riep. De overwinning gaat naar Rutger, Koenbank Sila, Jorn Las van Beemen en Rick Minnesma. De knuffel van Simon Minnesma als je zoon. Papa heeft eigenlijk de PC al gewonnen en Rick heeft afgelopen jaar de Freule. Dus ja, ik blijf een beetje achter bij ons in de familie. Maar ja, nu is het doel natuurlijk wel om eerst op PC te staan. En natuurlijk daarna natuurlijk hem te winnen. Dat is natuurlijk wel de ultieme doel. Maar je had natuurlijk wel een topper in de geleden. Ja, zeker. Markie. Topper. Zo, dus, Mark is onze voorman, dus die kent al helemaal vertellen, hè. Maar, Ja, nou, ze hebben nu wel een paar keer een trainingje meegaan, een paar kliniekjes en ze doen het wel een beetje voor. Dus de trainingen dat moet wel goed komen. Een beetje met z'n trainen misschien, maar dat moet wel goed komen. Dan kunnen we wel een keer kaatsen. Misschien de PC met hun kaatsen, wel misschien een beetje moeilijk. hoe gaat het zo? Nou ja, je hebt het jongen, dus wat vond je ervan? Ik vond het geweldig. Nou, dat is mooi. Zo, dan kun je dat ik ben niet verslagskroop. Ja. Een punt meer, nog? Ja. Aan het werk, dames. Wij zijn voor kaatsen in plaats van school. Ja, wij staken!